Reizigers in het Iepenbier vervier kunnen zo'n kwad inchecken met haar een bankpas of creditcard. Het zal de OVP met reizig je met de bus of trein makkelijker meidje. De NS begon de juiste mooi, maar bij Arriva wordt al zo'n oktober. Het aantal mensen dat er gebruik van maakt neemt stadig aan. Momenteel zitten we op 8% en we zorgen dat er ongeveer 200 tot 400 reizigers per dag binnen. Dat schommelt ik wel en dat komt dan ik wel omdat het natuurlijk die incidentele reiziger is die denkt van nou ik pak nou toch eens even een keer de trein. Ik hoor vervoerders binnen ermee bezig en ze proberen het openbaar vervoer toegankelijker te maken. Het inchecken met de bankpas is handig van mensen die zo nou en dan reizigen. Of die haar OV-kaart kwijt binnen. Die abonnement kiest namelijk net onder de bankpas keppelje. De reiziger betaalt dus het volslijne tarief. Ik reis zakelijk en privé ook met een kortingskaart. Dus wanneer dat gecombineerd wordt, dan lijkt het me goed. Met Apple Pay. Ik heb er iets over gehoord, maar nee, eigenlijk niet. En is dat iets waar je van gebruik zou gaan maken, denk je? Ik vind het zelf wel prettig dat ik, net zoals met andere winkels, bepaalde kaartjes heb en zo, zeg maar, dat niet alles gewoon via één weg gaat. Ik reis wel eens met mijn broertje met de trein en die checkt al wel in met zijn betaalpas. Ja, hij heeft geen OV-kaart en dan hoef je geen kaartje te kopen, dus dan is het goedkoper. Dus dan doet hij met de pinpas. En als dat abonnement van Dijden wel op kunnen op die pinpas, hoe is het dan op oer gaan? Ja, want dan kan ik met mijn telefoon inchecken. En die vergeet ik ook niet. Ik ga correct uitcheckt. En waar mooi dien jou dat? Mij de overchipkaart. En het kist van het kwart is echt maar de pinpas. Is dat iets wat jou dwaas doen? Nee, Waarom net? dat mag ik vol tarief betalen en ook kan ik op mijn kwarting reizigen. En stel dat dat wel kunnen zoeken, maar met kwatting op de pinpas reizigen, hoe je dan? Dan denk ik het wel weg. Die wollen binnen kwart. Ik probeerde om de kwartingsproducten op de betaalpas te zetten. Of dat er een bepaalde constructie voor mogelijk is. Dat is nou momenteel nog in ontwikkeling. Dus het is nou echt nog gewoon reizen op vol tarief. Maar ja, de reizigers gewoon van A naar B en dat betalen ze. Zolang ik deze heb, vind ik het wel gewoon handig om het zat te doen. Ja. En stel dat je haast een abonnement oerzet op je pinpas, dat ken je nou nog net. Zoen je hem dan bij de pinpas reizig je? Nou, misschien wel. Het is wel natuurlijk ideaal. Wel lekker makkelijk. Als maar hier een pas nodig. Maar ja. Nou, dank u wel. Zal ik checken?